Evertwal feliciteert Sherida Monco met haar 30ste jaardag, welke zij onlangs mocht vieren. Sherida Monco is een hardwerkende jonge vrouw. Ze is RR-lid van het resort Beekhuizen en ook stafmedewerker op het ministerie van Openbare Werken. Nogmaals de felicitaties aan Sherida Monco. Hoe is de dag begonnen? Rustig, heel rustig. Ik vond het te rustig zelfs, omdat ik een Guzma ben. Iedereen weet dat ik van dansen hou. Ik ben mijn dag begonnen met wat felicitaties, vroeg al. We zien er overal op 6 al. Ik heb naar Basuinkor geluisterd en ik heb gebeden. Vervolgens ben ik richting stad gegaan. En ik heb tegen 10 uur besloten dat ik toch even wat voor mezelf wil doen. Omdat ik vind dat ik te hard werk. Ik vind dat ik het gewoon moet doen. Het is 30. Ja. Wat nu na die 30? Heeft Sherida al daaraan gedacht? Wat voor doelen heb je voor ogen? Ik heb een heel grote doel. Ik had een heel grote doel die nu in vervulling is te gaan. En dat is dat ik mag praten over mijn eigen huis. Men zegt meestal, mijn naam is Biguman en niet ook zo. Dus dat was mijn doel, dat was mijn streven, omdat ik twee kinderen heb, een jongen en een meisje, Sherienne en Surinder. Ik wil ze goed opvoeden en ik heb altijd gezegd, ik wil de gelegenheid krijgen om mijn kinderen op te voeden in hun omgeving en wat van hun is. Dus nu is mijn huis van hun, ik kan ze lekker opvoeden en dan ga ik door opbouwen. Okay, de gemeenschap die kent mevrouw Sherida Monco. Nu al. De gemeenschap kent me. Wordt steeds populairder. Maar welke mooie boodschap heb je? Ik ga altijd praten over mijn land Suriname en over mijn president. Ik weet dat mijn president een heel goede job wil klaren voor Suriname. Ik weet ongeveer wat hij wil van Suriname. Maar laten we hem ondersteunen. Ik zeg het altijd, als we aan een volkspresident... Als we een volkspresident de gelegenheid geven om Suriname tot een mooi land te maken, dan moeten we hem joinen. Hij heeft er naar gesmeekt, hij heeft het nu. Ik wil verder voor mijn land werken en ik wil dat mijn president het verder moet schoppen. Omdat ik weet dat dit land deze president nodig heeft en dat is deze Nederlandse boter. En hij zal me altijd aan zijn zij hebben wanneer het gaat om het opbouwen van Suriname. Aan de andere kant wil ik vechten met wat milieuaspecten. Dat we Suriname bijvoorbeeld een schoon moeten houden. Dat we Suriname tot een mooi land kunnen maken. Maar het ligt aan onszelf. Ik wil een beetje gaan werken aan het bewustwording van de mens. Dat is het kort. Allemaal mooie boodschappen. Ja. En wij hopen natuurlijk dat het alles verwezenlijk wordt. En ook met natuurlijk de doelen die je voor ogen hebt. Nogmaals gefeliciteerd namens de hele 1 voor 12 familie. Dat de avond een heel goed verloop mag hebben. Dankjewel.